heerlijk om, om wat later te beginnen. Dan ben ik op je best. Ja, het is totaal ander leven. Als ik nou straks thuis kom, dan is het, laat het 6 uur wezen, 5:45. Ja, natuurlijk niet meteen op je nest. Dat doe je anders ook niet als je s'avonds thuis komt. Dus dan is het al 7:30, 7:30. Nou, dan slaap ik meestal tot 10:30, 11:30. Het is heel kort. Maar er zit zoveel adrenaline zit erin. Dus dat is al de kortste nacht. Nou, dan doe ik nog administratie en dan is het even eten. En dan is het 3 uur weer beginnen zondags. Taxi van de Pool met Peter, goedenavond. Ik ging even naar Igetiert. Ja. En wat is dat? Het is de plaatselijke kroeg. Nou nog. Kwartier voor 12. Het begint altijd een beetje laat. Ja? Ja, dus daarom gaan we er nu pas naartoe. Oh, Dus zal nu, ik? ja. Nou. Ga je even mee naar binnen? Kun je even zien hoe het is? Is goed, tot straks. Jojo, hoi hoi. Het is behoorlijk druk. De volgende stiet al beklingen. Ik hoop dat je me lekker even niet omknippen. Ik gewoon even aan mijn grutte postregel. Op die... Hé, dan ben je allemaal Friesland. Hé, dat is echt heer. Nee, ja, je bent even heer. Jongens, dat is zo net. Kom op. Hallo, die de linkse staan. Hallo, wat zijn jullie aan het doen? Er is wel speciaal publiek, zei jongens. Ja, heel ander publiek. Heel ander publiek. Dat moet je tegen kunnen, maar ik heb geen probleem met. Nee hè? Nee. Ik ben Paulianus, ik ben poepen. Wat neem ik de delta in? Ik wil een sigaret in de neus hebben. Nou, gooi maar er even uit. Ja, weer. Ja, ja. Ja, dan ben ik alleenig. Ja, vind ik helemaal niet erg. Helemaal net. Nee, je bent lekker vrije baas. Je kan alles zelf indelen. Je kan eigen pauzes indelen. Ik zal even de telefoon met vinden. Ja? Taxi van de Pool. Goedenavond.